En dan moet net schoongemaakt worden en uitgewaasd worden. Want hij is nog niet zeep om dit toe te doen. Het is klaar binnenkant. Met die hele binnenkant. Ik moet net hier in die toilet op pad staan waar ik toegemaakt met cement. Daaronder gaan we net die toemaak daar. Verder is die ceiling klaar. Net hij en ik ook werd gepaint. Ik ga hem als hij mooi droog is. Ga ik hem ook net opzetten. Verder is daar niet werk ben. Ik kan niet editeren. Het ik probeer recht maken. Als je mensen niet aankrijgen, dan kan ons nog niet. Hierdie keer, daar is ja maar niet wat ik hierdie keer kan doen, maar daar niet. Dan hierdie dier het baie keer daar ook. En onder ook. Verder ligt het terug op die zin. Zo klaar. Toen is een nieuwe slot hierin gezet. Dat maakt mooi zacht. Ook opgetast. Er was paar mieren wat ik ben gekort. Ik heb sommige rol daar waar ik zie. Dat alles net één samenwerking. Zet hier ook een nieuwe slot gezet. Dan maar hier bij de kant. Bij de kant. Hier die frame. Dan zo uitgesneden. Zo klaar hier zo. Daar boven. Moet dit ook. Daarom gegaan. Dit is naar hierdie kant. Dit is nu bezig hierdie kant.
Zo is klaar ook. Net die geet recht maken als het klaar is met alles. Geet op die vensters is die laatste. En die schoonmaak gaan ik laatste doen. Ik ga net eerst al die benen wel klaar maken, want dan is die zijn die vletten. Het lijkt wel mooi hier voor je is. Zet die zon wat beetje klaar. Ik ga nou nog daar komen, die fletten. En ik ga nog hier. Kom op, klaar man. Als ik nou hier achter klaar is, dan kom ik zomaar hier in. Daarna ga ik verder doen. Zo ver ligt nog iets zo grof. Oké, van hieraf continu video verder als het klaar is. En ik kan het hier zo.